naar Teletalk. Project Kwaliteit Teletalk, al wel KTT genoemd, is een project wat tot doel heeft om kwaliteitscriteria op te stellen vanuit het perspectief van de dove en slechthorende gebruiker. Wie hebben er bijgedragen aan het project? Hoeveel mensen waren erbij betrokken? Veel mensen, ongeveer 150, in het project zelf, projectgroep, klankbordgroep, stuurgroep. In de klankbordgroep zat bijvoorbeeld het UWV, Mensis, de belangenorganisaties, de tolkorganisaties, KPN, Tolknet, ook de dovenscholen. En daarnaast doen heel veel dove en slechthorende mensen die zelf de testen hebben gedaan. Die zelf als Teletalk-gebruiker testen hebben gedaan om erachter te komen welke factoren van invloed zijn op de kwaliteit van het Teletalk. Wat zijn de belangrijkste projectresultaten? Er zijn eigenlijk drie resultaten. Eén is natuurlijk de kwaliteitscriteria zelf. Het tweede is het onderzoeksverslag. Er ligt een gedegen onderzoek. Wat gebruikt kan worden niet alleen voor verder onderzoek, maar zowel in Nederland als in het buitenland. En ten derde denk ik de website www.kwaliteitteletalk.nl. Dus veel informatie zowel voor gebruikers, maar zeker ook voor organisaties die teletalkdiensten willen aanbieden. Wat is u het meest opgevallen gedurende het project? Wat me eigenlijk het meest is opgevallen, dat vanaf het begin af aan, eigenlijk tot nu zelfs, dat iedereen zegt dat teletalkdiensten er moeten komen. En nu zijn ze er. En nou worden ze, dus is eigenlijk iedereen een beetje bang, een beetje koudwatervrees. Teletalkgebruikers vinden het eng om het te gebruiken en gebruiken het dus ook weinig. En tolken vinden het eng omdat het misschien hun vak gaat veranderen. En nog steeds, iedereen is enthousiast, maar het moet wel een keer op gang komen. En waar bent u het meest trots op? Nou, ik denk dat het is nu af. Het is gelukt. Het was geen makkelijk project. En wat je nu ziet is dat partijen als KPN Teletalk en Tolknet, die hebben ook laten zien, ook vanavond weer, dat ze echt kijken naar die criteria en proberen eraan te voldoen. Nou, ik denk dat we daarmee echt de belangrijkste doelstelling al gehaald hebben, namelijk dat we serieus genomen worden met de criteria en dat daarmee zal de dienstverlening uiteindelijk gaan verbeteren. Vanavond is het project officieel afgesloten. Hoe gaat het nu verder met Teletalkdiensten? Nou, ik hoop dat ze gaan groeien, de Teletalkdiensten. Ik denk dat voor de belangenorganisaties en voor de tolkorganisaties wel een belangrijke taak ligt om oog te houden op de kwaliteit en ook samen proberen in gesprek te blijven met de aanbieders van diensten om die kwaliteit ook op het juiste peil te houden en samen ook de criteria door te ontwikkelen. Want de criteria is eigenlijk aan het begin en dat zal ook weer gaan veranderen en verbeteren. Een van de projectresultaten is dus het document kwaliteitscriteria. Wat wilt u of hoopt u dat doven en slechthorenden daarmee gaan doen? Ja, eigenlijk herhaling van wat ik net zei. De doven en slechthorenden moeten het gebruiken als instrument
om naar beleidsmakers en naar de aanbieders van teletalkdiensten aan te geven dat er onderzoek is gedaan wanneer teletalken goed is om in te zetten. En vooral ook wanneer niet. En daarmee kan je het gesprek aangaan met bijvoorbeeld het ministerie van Veiligheid en Justitie of van VWS of van Volksgezondheid om te kijken wanneer is een teletalk nou inzetbaar en wanneer ook vooral niet. En ik hoop dat ze dat ook gaan gebruiken op die manier. Wil je verder nog iets kwijt aan de kijkers van AVN? Ja. Om kijken in de camera. Twee dingen. Kijken. Eén. Ga teletalk nou ook echt gebruiken, want het is er. Dus benut het. En twee, als je het gebruikt, meld je aan bij Signaal op www.kwaliteitteletalk.nl voor het gebruikerspanel. En dan kan jouw inzet weer gebruikt worden om nog betere kwaliteit te krijgen bij de aanbieders van teletalkdiensten. Dank u wel. Dit zou voor mij een vreemde stap zijn. Ik heb die inhoud.
Ja. Als Theo in de eerste zegt van, oh, het is precies die en die. Of, moet je ook geen. Dat is het.